Ja, vrienden. Jut is even niet thuis. Dus dat geeft mij even de kans om het even te hebben over iets heel belangrijks. Het in- en uitruimen van de vaatwasser. Ja, even voor mannen onder elkaar zo, weet je wel. Want ja, dan moeten wij. Ja, vrouwen mogen wel meeluisteren natuurlijk. Ga je gang. Maar het gaat er dus om dat wij mannen. We krijgen er ineens zo'n taak toebedeeld. En dan, ja, nou, en dan doen we dat maar. Hè. Ja, zo zijn wij wel. We hebben er geen zin in, maar we doen hem wel. Nou, en dat doen we dan keurig. Maar, wat krijgen we dan? Dan krijgen we dus, als bijvoorbeeld bij het uitruimen, weet je wel. Dan begin ik dus boven, maar dan wordt de boel dus daaronder, wordt dus nat. Nou, dan krijg je daar dus gelijk commentaar op. Dan staat er bij mij, staat in die keuken, staat gewoon commentator. Er staat gewoon Frank Snoeks, Jut. Die staat gewoon naast mij, gewoon commentaar te geven. Ja, dit en dat en maak het weer nat en de hup en de pup. En dan gaan ze maar door. En waar heb je de borden gelaten? Ja, en de kleine vorkjes liggen weer bij de grote vorken. En mevrouw Snoeks, die gaat maar door. Ja, dus dat is dan ons lot. Beste vrienden, dat wij dan wel meedoen aan die onzin van in- en uitruimen, maar we krijgen dan toch weer commentaar. Want wat denk je van het inruimen? Daarom mag ik het daar even over hebben. Wat is dat dan? Dus dan kom ik met mijn pannetje en die zet ik er dan in, maar dat mag dan niet bovenin, nee, dat moet onderin, want onderin, daar zijn de stralen van het water het hardst. Dat zegt mevrouw Snoeks dan tegen mij, ja. Dus elke keer weer dat soort opmerkingen. Want bijvoorbeeld bij de vork, ja, hier, dit. Die moet zo staan, ja. Maar ik ga hem zo gewoon soms gewoon, hup, en dan let ik niet op en dan gooi ik hem er gewoon zo in. Nou, dat moet je eens horen. Hij is te klein, hij is te klein. En datzelfde geldt voor iets lulles als het mes. Ja, want dat moet dan in zo'n bakje, weet je wel. Ja, en dan doe ik hem zo, met het ding omhoog. En dan mag niet van, oh, dan kan je je vingers al snijden, weet ik veel allemaal meer. Dat moet dus zo dan. Erin. Nou ja, en zo. En een glas, wat denk je daarvan? Dat mag ook niet zo. Nee, want dan loopt het weer vol met water en ook weer niet goed. Weet je wel. En wat denk je van deze? Want die mag dan weer niet onderin. Want daar is het weer warmer in de vaatwasser. En dan kan die een beetje vervormen. Vrienden, het is echt niet makkelijk met dat in- en uitruimen. Wij hebben daar een hele vervelende rol in. Ja, en daarom heb ik officieel even gemeld bij Jut. Ik zeg, nou, deze week doe ik even niet mee aan het in- en uitruimen.